Het bestuur van de vereniging Ooststellingwerkersbelang heeft besloten, na intensief beraad en overleg met de raadsfractie, u het lidmaatschap van de vereniging met onmiddellijke ingang op te zeggen. Met deze kwarte brief van het partijbestuur, waar fractielid Iep van der Veen dit weekend duidelijk maken dat hij en zijn partijgenoot Fred Rademaker uit Eerstellingwerks belang zet binnen. Beide raadsleden hier nogal langer problemen met de rest van de fractie. Van der Veen vindt dat zijn partij, zo'n hij mij een wethouder in het college zit, te volle naar het CDA luistert, dat minder zitten had. Maar dit besluit hier er net verwachten. Nee, we zijn eigenlijk stom verbaasd. De spelen altijd in Noor. Haast een oor hier lang. En dat wordt komen zo best nog wel, maar dat ze dit waan doen, nee. Wat had dit nog met democratie te maken? Ja, ik zet daar mijn twijfels bij. Dit geeft mij net zuiver. De verdeeldheid in Eerstellingwerks belang, waar Kwartlien heel duidelijk doet de fractie het net eens worden koeren hoe een subsidieaanvraag van de Midget Golfclub van Appelskeer van de organisatie van het Europees kampioenschap. Helpt die meester mij en de gemeente had er uiteindelijk met zijn handen nog wat aan. Ja, en dat ken nog net. En dat is een heel verschil hoe Stellingwerks belang zich in de oppositieperiode opzet. Want dan hier nog op barricaden staan. En dat is nou totaal anders. En ja, dat kan er bij mij niet. Hoewel de dissidente raadsleden haar net vinden kunnen in het royement en de argumenten daarvoor net begrijpen kunnen, wil het partijbestuur van Eerstellingwerks belang geen persoonlijke verklaring aan. En ook burgemeester Oosterman had geen verlet van persoonlijk commentaar. Maar liet wel weten dat er zo gauw mogelijk met beide partijen om de tafel wil. Hoe dan ook, raadslid Van der Veen liet hem net op niets inhoren. Nou, komt er verder niks uit, dan houdt dat op. Maar wij gaan wel terug als raadslid van deze gemeente. Punt. Op persoonlijke titel? Ja.